Kijk je nu mee? Come on.
Papier! Kom maar! Kom maar! Klasse, jongen! Goed, OV! Klasse! Kom maar, Lucky! Jullie werken niet! 16 pil! Links, links! Dan kom maar! Dank Mag even terugkomen, ik ben nog niet klaar. Naam vraagt hij. Shira. Shira, dat is fijn niet. Een 4-3 overwinning op Drachtster Boys. Mooie afsluiting. En daarmee krijgt dit seizoen een rapportcijfer van. Een evaluatie gaat donderdag en daar kwam uit op een... Ja, maar daar mogen wij niet bij zijn, hè? Nee, precies. Dat houden we laat samen een oordeel geven. Ja, een dikke 6. Hoog in de 6. Dat betekent dat we over een hoop dingen tevreden zijn. Maar dat er ook zeker voor een hoop dingen nog verbetering... dat we een hoop dingen beter kunnen doen. Dan vraag ik kritisch, jij zit in het onderwijs en een 6 is maar net een voldoende. Een dikke 6 zeg ik, hè? 6,7, 6,8. 6 blijft er 6, Prim. Afgerond een 7, hè? Oké. Okay. Ja. Ik was op de Alen, was ik met een 5,5 had tevreden. Dus ja, wat dat betreft is me net vanuit de cultuur. Nee, maar we hebben donderdag ook gezegd dat we daarin met een hoop dingen hebben ontwikkeling doorgemaakt en zijn we tevreden. Maar op heel veel vlakken zien we ook nog... Heel veel verbetering. En dat heb je vandaag denk ik ook in de wedstrijd wel gezien. Dat een fase was gewoon niet om aan te gluren. De kuts helemaal kwijt. We kregen er totaal geen druk meer op. Er was geen communicatie meer. Er was geen afstemming meer. En dan scoren ze een korte tijd scoren ze 3 keer. Maar in de tweede helft zien we gelukkig pakken we het goed op. En geven we die jongens die vertrekken het afscheid dat ze verdienen. Ja. Je hebt dit seizoen leuk voetbal gespeeld. Ik heb alleen de thuiswedstrijden gezien, moet ik eerlijk bekennen. Maar leuk voetbal gespeeld, aanvallend. Maar verdedigend heel kwetsbaar. We laten nog te veel wedstrijden. Dat we de organisatie niet op orde krijgen. Dat is wel steeds minder geworden. Want als je begin van het seizoen krijgt, in de reeks van 4 wedstrijden die we toen ook verloren... Toen kregen we er helemaal geen druk op. Nou, daarin hebben we wel ontwikkeld. Maar we moeten ons wel bewust zijn dat het altijd samen moet. Dat de afstemming en de communicatie tussen spelers constant vooraf moet gebeuren in plaats van reageren. En daar hebben we nog wel eens een handje van. Maar ook alleen maar mooi om dat te constateren. Dan is er nog ruimte voor een hoop verbetering. En dan kunnen we volgend jaar nog een beter seizoen gaan draaien.